Matten had apennuutjes en zinneblompitjes ophangen voor de vogeltjes. Zaken het zwartkopke komt er het eerst op aan. Ik ben het eerste, Matten. Oh, nou, dat boy wel voor mij. Oh, wat is toch een mooi vogeltje. En wat hast toch een mooi zwartkopje. Daarom nemen ze mij een zwartkopke. Begrijpst wel? Oh ja. Maar nou wil ik eerst wat van die zinneblompitjes eten. Doe maar, ja, doe maar. Het zwartkopke had zo'n honger. Dat zucht Matten wel. Maar de handen in de boezen stiert Matten naar het vogeltje te zien. Wat kind dat biske eten. De pitjes binnen samen op. Zaken had ik wel zin om een apenuten. Hij wipt op het riet en maakt het een gotje in het dop van een apenut. De triet gaat heen en weer. Maar Zaken valt er net aan. Oh, goh, wat bist toch lienig, sis. En handig? Ik ken haast wel op een kop hengje. Ken stozen het apenut een dapje, Matten? Nee, dat ken ik net. Maar Doe hast een scherpe snavel en die heb ik net. Zaken eet maar terug. De ene apenut naar de oren maakt het er maar de snavel iepen. Maar dan gaat er wat verkeerd. 2 mosjes komen op het etensplankje van Mattenta. Ze ha ik honger en wil ik apenuten en zinneblompitjes ha. Maar nou wordt Zaken lelijk. Hij vlucht omheen naar de mosjes ta. Wat stomme mosjes? Dat eten is van mij. Ik zil je hem. Blijf van die pitjes af. Dat binnen mijn apenuten. De mosjes werden zuiver een beetje bang voor die vogel maar die zwarte kop. Ze weten net wat ze zullen. Uitnaaien? Maar ze had zo'n honger. En hier is genoeg. Lokkig is Matten direct nog. Hij vindt Zaken nou net lief. Kom maar, mosjes. Eet maar, ja, kon je maar. Nee. Het eten op het plankje is voor alle vogelzaken. En niet alleen voor die. Dat is niet aardig. Als je niet delen kiest, dan mag je maar voortgaan. Zaken schamt hem een beetje. Matten had gelijk. Er is eten genoeg voor alle vogeltjes en ze kunnen best delen. Het zwartkopje gaat een eindje van zitten. Ze kunnen de orenvogeltjes direct bij. Even later zitten er al 4 vogeltjes op Matten zijn etensplankje. Oh, ik maak weer wat werk. De apenuten binnen al als verop. Wat kan die vogeltjes eten? Matten draaft op hoezongen. Op een nij maakt het er een lange string apenuten. Lokkig is de poede apenuten nog net leeg. En oors had Minke wel meer in de winkel. Matten zucht naar boeten. Wat liek het dat fleurig. Al die vogeltjes op het etensplankje. En mijn Zaken, daar gaat het er goed mee. Die is net lelijk meer. Morgen is er weer een avontuur van Matten de Moes. Nog maar lekker koesen. Ontmoen.